Hey YouTube, tof dat je kijkt naar een nieuwe review. Hier ben Thomas Opens met iets, een trappist die geen trappist is. Een half trappist. Soort van. Op die manier. We praten hier over trappist Abbé du Mont des Cats depuis 1826, weet ik veel. Bière trappiste ambrée. Ik was geïntrigeerd door dit bier. 7,6% in alcohol. Het is namelijk, het staat er allemaal in het Frans op, bière soyeuse avec parfum de houblon frais, nuance fruity, rondure légère, nou, whatever. Het is namelijk gebrouwen door Chimay. Ik ga heel wat Belgen nu pissed off maken, excuses. Maar voor een Franse abdij. Dus het is in zoverre, het is gebrouwen bij een trappiste. Trappistenbrouwer Chimay is toch een officiële trappist? Ja. Holy shit, wat voel ik me nou dom? Ja, Chimay is een trap. God fucking damn it. Het is een trappist. Het is een trappist. Oké. Okay. Goed. Anywho. Erg dat je dat op een gegeven moment. Dan gaat mijn hoofd zo in de war raken. Dat ook al weet ik dat ik gelijk heb. Dan geloof ik mezelf niet meer. Ik was gewoon heel benieuwd. Het is dus voor een andere abdij gebrouwen. En ik ben gewoon heel benieuwd. Het staat op een bier ambré. Dus ik vermoed een iets wat donkerder bier wat dat betreft. En dat klassieke Belgische flesje. Nou, dat blijft gewoon een ding. Nou, inderdaad. Het bier schenkt een iets wat karamellig soort van honing. Goud met een hele indrukwekkende schuimkraag. Dus we schenken iets wat voorzichtig uit. Oh, wat ziet dat er mooi uit. Ladies and gentlemen. We have a beauty. Het komt een beetje over als een soort van amber ale inderdaad. Een beetje à la Isidore. Om even een voorbeeld te noemen. Een van mijn favoriete bieren. Kijk eens hoe mooi die schuim. Kijk eens hoe mooi dat eruit ziet. Net geen witte schuimkraag. Ook niet... Beetje beigeig. Ja, beetje beigeig zullen we zeggen. Semi-clear beer. Beetje chill hazy hier erop. Relatief transparant. Maar met een lichte troebelheid. Ik ben ontzettend benieuwd. Dit zijn eigenlijk wel de bieren waar ik een beetje mee opgegroeid ben. Ik vind het heel leuk om dit soort dingen te blijven proberen. Dus laten we gewoon eens eerst eens even kijken wat hij doet in de neus. Oh, mama. Zoveel rijpe banaan. Banaan, kruidnagel. Karamellig. Een mooi hoppig fris toontje nog steeds. Er zit echt een soort van niets, er zit echt een licht fruitig hoppig toontje aan. Het heeft een beetje dat habababababbelgum. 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 Zeg dat eens 5 keer achter elkaar. Habababababbelgum, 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 habababababbelgum. Zoetje in. Die mooie esters, die rijpe banaanesters. Anders dan bij een wijze, maar het zit er dan ook wat in. Weet je, dat echt dat mooie, vol zoete, vol fruitige, rijpe fruit. Mooi moutig. Licht karamellig. Honing, voornamelijk een soort van, ik zeg karamellig, maar ik bedoel bijna honingzoetheid. Dat is toch wel echt wat anders. Weet je, dat kandijsuiker dingetje. Ik weet niet eens of dat kan, maar het komt over als kandijsuiker. Ik vermoed wel dat dat zo'n standaard ding is voor dit soort bieren. Staat er niet duidelijk op. Licht kruidig. Beetje zoethoutachtig. Een lichte kruidige toon. Het bier is gebrouwen met specerijen, maar het komt niet heel heftig door. Het is niet alsof ik echt chock vol bepaalde specerijen krijg. Maar het heeft een licht specerijenrandje. Dit bier zou echt een heel mooi kerstbier kunnen zijn. Voor mij zou dit niet meer staan bij een mooie kaarsplank. Met chartouserie. Net als de Isidore heeft het wat tonen die heel erg richting een quadruple gaan, maar allemaal net wat lichter. Ik heb de Isidore van La Trappe wel eens vergeleken als een
een soort van quad light. Heel veel van dezelfde smaken die ik erin, geuren in ieder geval, smaken kan ik nog niet over praten, die ik erin terugkrijg. Maar ook allemaal net iets lichter en doordrinkbaarder. En de Isidore is een fles waarvan ik hem graag af en toe in huis haal. In een 75 cl, gewoon zo'n grote. En dat gewoon als een avondvullend programma. Als ik op een zondagmiddag, dat je dan lui op de bank zit, een leuke film aanzet. En dan net wat ik zeg, hè, een beetje kaasje 1 of 2, een beetje gedroogd vlees, worst, goeie. En dan heb ik niet over je standaard 1,50 euro bij de supermarkt droge worst. Nee, echt goede fuet. Er is een bepaalde, komt, moet ik wel heel eerlijk zeggen, bij een supermarkt vandaan. Maar wel eentje die ik heel erg, die echt heel goed is. En daarvan genieten. En heerlijk, heerlijk is dat. En zo komt dit mij over. Dat fruitigheid komt steeds sterker door. Licht sinaasappelachtig, een beetje marmeladeachtig. Met nog steeds dat mooie rijpe banaanding. Ik ben heel benieuwd. Ik moet een slok nemen. Cheers. Oké. Die is een stuk bitterder dan ik verwacht had, op een hele positieve manier. Er speelt nog een heel groot zoet component mee. Dat karamel, honing, rijp fruit, zoet karakter, dat zit erin. Maar daar staat tegenover een hele mooie hoppige bitterheid. Het specerijenrandje doet ook meer zijn ding. Nog steeds niet dat ik zeg, het is een specifiek specerij. Maar je krijgt een beetje meer dat soort van spicy bouquet thing going on. Ik kan het niet anders uitleggen als dat wat doorkomt. En zeker bepaalde, als je bepaalde specerijen kunnen ook een lichte bitterheid voor mij achterlaten. Hoe moet je dat uitleggen? Dit is allemaal hele persoonlijke interpretatie, maar zo komt het voor mij een beetje over. Maar dit is, hij komt voor mij echt iets wat bitterder over dan die wat voor mij in zijn klasse, als in een ambre, weet je, een soort van Belgian Strong Golden Ale. Amber Ale, in dezelfde klassificatie, wederom als die La Trappe Isidore, komt deze een stukje bitterder over. En afhankelijk van mijn bui, weet ik niet welke ik lekkerder vind. Hij zit heel erg in datzelfde rijtje, alleen... Ja... Ik moet trouwens echt zeggen dat ik dit heel erg lekker vind. Voor zijn 7,6% drinkt hij gevaarlijk makkelijk en een stuk frisser en lichter. Als ik dit blind had moeten proberen, had ik hem echt op een 5,5 tot 6% willen gokken. Puur vanwege dat mooie, bittere en frisse karakter. Het is pas als je een tijdje het tweede slokje laat gaan, je voelt de alcohol een beetje komen en je voelt dat zoetje wat meer. Dat je merkt, oké, hij is iets hoger in alcohol. En natuurlijk is het nog steeds geen heavy hitter wat dat betreft, met 7,6%. Jongens, vergeleken met de bieren die we allemaal heel makkelijk weg willen tikken. In het eerste rijtje van vandaag stond een mooie Helles Lager van 4,5%. Merk je hem wel hoor, na een paar slokjes. Dus het is in dat opzicht wel wat meer een unit. Maar nog steeds heel mooi doordrinkbaar. Ik heb geen idee of dit een bier is dat vast te verkrijgen is. En dat dit iets is dat Gimay altijd gaat brouwen voor deze abdij uit Frankrijk. Mont de Cats. Ik zal het verkeerd uitspreken. Als er iemand is die Frans spreekt, je mag me een audioberichtje sturen met hoe je dit uitspreekt. Maar dit, als dit vaker uit zou komen, zou ik het zeker vaker willen proberen. Vaker willen drinken. Het zit echt in datzelfde rijtje wat ik zei als die Isidore. Het heeft een beetje die smaken. Die dingen die ik verwacht in een mooie quadruple. Maar wat meer doordrinkbaar. Ik heb ook wel eens vaker gezegd. Ik praat nou heel veel over die La Trappe Isidore weer. Ik heb wel eens vaker gezegd. Dat ook al is, als ik aan La Trappe denk. Denk ik altijd als eerste aan hun quadruple. Maar stiekem vind ik de Isidore. Is mijn favoriet. Door wat ik net allemaal beschrijf. En dat geldt dus ook. Daarom even die linker. Voor dit bier. Het geeft mij... Veel van de dingen die ik haal uit een quadruple, maar met een wat frisser karakter en een wat doordrinkbaarder karakter. En uiteindelijk ben ik aan het einde van de dag, ook al hou ik heel erg van mijn zware units. Het laatste bier dat ik vandaag ga reviewen is een groot blik. 44 cl van een
Islay Whiskey Barrel Aged Wee Heavy. Ben ik meer team low ABV, als in voor gewoon lekker doordrinken en makkelijk genieten, is dat gewoon veel fijner. En hier zou je nog eens een keer twee op een avond kunnen, of zo'n grote fles. En als je dan denkt van je hebt zo'n groot blik op, dan is dat al aan het einde van het blik van zo'n van die unit die ik net beschreef, die ik straks ga proberen, dan ben je aan het einde wel dat je denkt, en voor die review sessies die ik doe, is dat een keer een indulgent. Dat is één keer in de zoveel tijd dat ik dat echt doe. Maar voor gewoon een keer genieten. Dat ik wel eens denk op een woensdagavond. Ik heb zin in een bier. Dan kijk ik naar zo'n unit. En denk ik, ja, maar ik moet morgen werken. Hallo, het moet nog een beetje leuk blijven. En dit houdt het leuk. Dit houdt het interessant. Dit houdt het doordrinkbaarheid van wat bier moet zijn. Gewoon lekker drinken. Met wel veel volle, stevige, intense smaken. Ik ben een beetje verkouden, jongens. Daar ben ik al 2 weken mee aan het worstelen. Ja, dit is schitterend. Dit is schitterend. Dit stond Instagram, stond Facebook, stond Biergeeks. Biergeeks op Facebook, maar meer vol met dit soort bieren dan de zoveelste Hazy IPA meuk of Pastry Stout. Yes, ik heb het weer gezegd. Thomas is weer aan het ranten. Als je dit kijkt en je zegt, ja, ik vind het allemaal wel leuk en aardig, Thomas, maar ik ben echt een Hazy IPA boy. Stuur me een berichtje en ik ga je een lijstje geven met 10 bieren waarvan ik zeg, die ga je nu kopen en die ga je allemaal proberen. En geen daarvan gaat een Hazy IPA zijn. Allemaal klassiekers. En het kan me niks schelen of je ze wel of niet lekker gaat vinden. Maar je moet ze gewoon als onderdeel van je bieropvoeding geprobeerd hebben. En ik denk dat als dit een vast bier gaat worden, dat deze wel eens op dat lijstje zou kunnen verschijnen. En zo niet, dan probeer je dus die La Trappe Easy door. En dat was het voor deze review. Vond je hem leuk? Klik op like. Vond je hem heel erg leuk? Klik op abonneer. Onder in de omschrijvingbox doe ik even links naar alle social media. Een link naar de Dutch Beer Collective. En een link naar mysterybeer.nl. Laat wat comments achter en ik zie jullie allemaal bij een volgende review. En tot dan, proost!